scheepshuisjes, de varende huisjes van Friesland, kan je eigenlijk, de naam zegt het al, door heel Friesland varen. Als onze gasten aan boord komen in Terneuzen, maken we een vaarplan samen met de schipper. Dan worden de gasten naar de locatie gevaren. En als ze willen wisselen van locatie, dan bellen ze de schipper op. Die komt dan weer aan boord en die vaart dan met de gasten verder. Je hoeft niet met je toiletrol naar de douches om te gaan. Je hebt eigenlijk alles bij de hand. Het is gewoon een luxe vakantie op het water. Ja. Gewoon relaxen, mooie plekjes opzoeken, leuke plaatsjes in. Lekker lunchen, lekker een biertje erbij, wijntje erbij. Genieten. Nou, hier ben we binnen. De keuken, volledig inrichten, krekkerstuus, van alle gemakken voorzien. Je hoeft niks te missen hier aan boord, oventje en alles. En de badkamer, ik heel belangrijk. Jullie er zijn is niet bijzonder, want er worden heel de dag foto's gemaakt. Ja. Dus je bent echt bekijkt op het water ook. Iedereen, echt heel veel mensen trekken een fototoestel en zwaaien allemaal heel vrolijk. Nou, dat doen ze sowieso op het water natuurlijk. Maar als je vindt het gewoon leuk om te zien, het heeft echt heel veel bekijkt. Je ziet echt dat het iets vernieuwends is. En dat is vooral leuk om te zien. Dat mensen kennen het niet. En het wekt wel de interesse, want het ziet er gewoon hartstikke leuk uit om te zien.